allemaal. In dit filmpje ga ik de goodiebox van juli 2021 unboxen. Dit is de box dat ik heb gekregen en het is met hetzelfde pattern als ik heb al vroeger gekregen. Een kleine samenvatting, wat is de goodiebox? Het is een subscription voor een beauty producten. In elke box, elke maand krijg je 6 tot 7 beauty producten. Ze zijn allemaal verschillende en je weet niet wat je krijgt. Voor deze box betaal je elke maand €25 en krijg je meer waarde. Dus krijg je waarde van producten van 70, €80. Twee dingen gaan anders in dit filmpje. Ten eerste praat ik Nederlands en ten tweede film ik dit filmpje mezelf. Dus de camera staat niet helemaal rechtdoor en overal heb ik een raar gevoel in het algemeen. Oké, gaan we beginnen met unboxen. Dat is best wel een zware doos. Dan moet ik dat open doen. En ik weet niet of dat bonus is, maar hier hebben we fake eyelashes. Die hebben we al eerder gekregen. Die is van Fur. De naam van de eyelashes is 3D foaming lashes. Geen idee, misschien is het Frans en dan zeg ik dat helemaal niet goed. Oké, hier is een kleine instructie. Hoe doe je deze fake wimpers op je ogen. Ten eerste knip je die op de maat van je ogen. En dan doe je die glue op je ogen. En dan wacht je 20-30 seconden. En dan doe je die wimper op je oog. Niet te dicht bij je binnenhoek van je oog. Maar oké, ik zie ook geen glue in dit verpakking. Ja, we hebben geen... Oh, wacht eens even. Hier hebben we een klein botteltje van glue. Dus hebben we wel een glue. En false wimpers. Maar zoals ik zei, die hebben we al eerder gekregen. En die zitten ook buiten de box. Als je het zo kan zeggen. Oké, gaan we kijken. De thema van de box is Happy Moments. Ik denk misschien is het de box van de beste producten van 2020 of 2021. Of helft van 2020 en helft van 2021. Ik zie al dat allemaal producten hier zijn nieuw. Dus niet van vorige boxen, alleen deze wimpers. Oké, en onze eerste product is lip oil gemaakt in China. En dat is van Chiaté London. En het is genoemd Everyday Vacay Coconut Lip Oil. Ik denk dat een heleboel woorden zeg ik niet goed. Maar dit lip oil is met extract van coconut, jojoba en avocado oil. Hele mooie ingrediënten, maar dit is gemaakt in China. Ik heb heel veel lip oils al open, dus ik heb dat niet nodig. Ik hou het netjes in de verpakking voor een cadeau, omdat dit is een best wel dure product van €15. Vind ik duur. En dan hebben we een product van Scandinavisch land. Ik weet niet welke, maar dit is voor scheren en dat is Shave Safe for Women. Dit is een product van de waarde van €17. En je moet het gebruiken bij het scheren. En dit product voorkomt bultjes en gegroeide haartjes en jook of voor je hele lichaam. Je kan dit product gebruiken voor scheren van intieme zones, maar ook voor benen en voor sommige vrouwen voor je gezicht. Deze product bevat geen stoffen, hij heeft geen kleur. Die maakt je scherenproces heel soepel en dat je heeft geen irritatie. Het belangrijkste ding over deze product is dat jij moet die meteen uitspoelen met water na dat scheren. Dus niet wachten. Ook als je scheert één been en dan ga je de tweede been scheren, moet je eerst deze crème uitspoelen van je been. En ook als je doet wat met waxing of niet scheren, maar
andere methodes van je hartjes verwijderen, dan doe je dit crème na de proces. En gebruik je die als showergel of zo. En dan ook uitspoel meteen. En ik lees op de verpakking dat jij moet dit product gebruiken ook de eerste dagen na de schieren. Dus voorstel je schiert vandaag en dan moet je dit, ik denk morgen en de dag daarna gebruiken. Ook als een showergel. Ik denk gewoon om irritatie te voorkomen en om dit gewoon een proces heel soepel voor je huid te maken. Gaan we naar de volgende product. Oké, hier hebben we een groot product van body lotion. En die krijg ik zo vaak in verschillende beautyboxen, maar ik denk niet per se een goodiebox. Dus dit is van Now Bay, een Spaanse brand, dus dat is ook gemaakt in Spanje. En dit is een Body Milk Brighten Empathy. Orange Vitamin C 2. Lotion corporal. Geen idee wat het betekent. En ook zie je met hashtag principles. Ik weet ook niet wat het betekent. Je gebruikt dit body lotion als elk body lotion. En dit verzacht je huid. En breidt denk ik. Of geen idee. Weet je wat, het geur is heel leuk. Ik vind het heel... Tot nu toe is mijn favoriete geur van een body lotion. Ga ik dit misschien zelf gebruiken. Zo leuk is de geur. Of het geur. Ik denk iets zoet. Maar ook niet heel veel zoet. Misschien een beetje van orange. Je ziet dat de hele body lotion, body milk is met orange extract, vitamin C, Brighten en orange bottles. Dus ik denk dat er een beetje van een sinaasappelgeur is daar. Dat is perfect, weet je. Echt. Oké. Ben ik heel blij met dit geur. Normaal ga ik dit weggeven aan een vriend of familie. Maar dit geur... gewoon fantastisch. Dat vind ik heel leuk. Ga ik dat zelf gebruiken. Ja, als je doet dat op, het voelt gewoon als water. Ook niet heel cremig. Is er een woord cremig? Geen idee, maar het voelt goed. En hij ruikt ook goed. En de volgende product is de eerste van Sample Size. Het is van The Cure en het is een serum. Barrier Booster met vitamine D. Als ik het goed herinner, dan vitamine D is iets dat jij krijgt van de zon. Dus dit is heel belangrijk 's winters. En dit gebruik je als elke serum. Je kan dat gewoon los op je gezicht, 's ochtends of 's avonds, of een paar druppels in je crème. Ik vind hier een beetje raar in de leaflet. Wij zien de winkelwaarde. Het is €85 voor 30 milliliter. En deze is 7 milliliter. Maar het rare ding is dat de goodiebox zegt dat je ontvangt 7 milliliter ter waarde van €33. Hoe bepalen ze deze waarde? Hoe ik dat doe is dat als je kan het product in de winkel kopen, zoals bijvoorbeeld travel size of zo, dan doe je die waarde van die product en die is meestal hoger dan als per quote van de full size product. Maar als je kan het product niet los kopen, dan hoe doe ik dat? Is je pakt de waarde van full size product, dat is €85. En dan keer hoeveel milliliters je hebt, dat is 7. En dan gedeeld door milliliters van full size product, gedeeld door 30. En dan krijg je een waarde van €20. En hier staat vet gedrukt dat de waarde is €33. Ik vind dat oneerlijk en hoezo ga je dat zeggen? Niet iedereen kan gewoon heel goed met cijfers opgaan. Dus als je zegt 33, dan mens gelooft
dat het zo is. Oké, wij weten dat de Cure producten zijn duur. Omdat wij hebben dat al eerder gekregen. Maar die kleine tubes die wij eerder hebben gekregen, die kan je gewoon niet loskopen. En ook dit zie ik niet dat je kan loskopen. Dus ik zou zeggen de waarde van 20 euro, niet 33. Oh nee, de volgende product dat we krijgen is zo onnodig voor mij. Ik gebruik dat nooit, bijna nooit. En dat is een nagellak. Nagellak van Nail Ink. En die zegt be your incredible self. En dit is een kleur Flammable. Het is een heel leuke kleur van zomer. Ik vind dat een goede product, maar helaas niet voor mij. Het laatste product en niet expres, maar dit is ook goedkoopste. En dat is een droog shampoo van Batiste. Je kan dit gewoon kopen in Ethos of Kruidvat. En ik denk dat het een heel handig product is. Deze shampoo is zonder geur. Of heel subtiel. Ik weet het niet. Gaan we proberen. Omdat ik ga dat sowieso gebruiken. Eerst schakel je. En mijn haar is nu heel schoon. Ik heb dat vanochtend schoongemaakt. Maar gaan we geur. Oké, er is een klein beetje van neutrale geur. Niet heel veel. Soms gebruik ik dit shampoo voor volume. Dus geen andere spray, maar gewoon voor volume gebruik ik droog shampoo. En dan voel ik me goed. Oké, nu zie ik dat er waren heel veel producten in de camera. Sorry voor dat, dat is mijn eerste filmen. Zelfstandige filmen. Goodiebox juli 2021. Ruikt goed. En zoals altijd, ik wens je een mooie dag of nacht. Doei!